Wij zijn studenten digitale marketing en communicatie van de ESL Management. Ja, ik zie dat de hashtag nog eens even zien, de ESL VNC, alright, voilà, dat hebben we bij deze ook genoteerd. Voilà. En wat hebben jullie gedaan nu voor live? Wel, er is een leerkracht van ons, Lynn van Nieuwenhuizen, Ja. van de USG Pickles, die ons eigenlijk had uitgedaagd om te stemmen op onze examenvragen. Dus jullie konden eigenlijk examenvragen kopen voor live. Voilà. Ja. En we hebben dan een hashtag gecreëerd, examenvragen voor live. Ja. En hij dacht dus dat wij nooit aan 500 euro gingen. Maar we hebben dus met de klas effectief op 9 uur tijd 500 euro ingezameld. Allemaal digitaal, via Twitter en Facebook. En uiteindelijk heeft hij, samen met een andere leerkracht, dat 2 keer verdubbeld. Dus we hebben in totaal 500 euro ingezameld. Dus 500 euro en een perfect examen mag ik hopen. Maar goed dat er ook echt een perfect examen bij zat. Ja, 20 op 20 allemaal, een hele groep. Ja. Fantastisch, heel erg goed gedaan. Dank jullie wel daarvoor. En, ja, muziek gaan we best doen. Dank je en jullie ook bedankt voor alle centen en zo. Goedemiddag, wie zijn jullie? Wij zijn 2 dokters van het Tropen Instituut, maar die niet zo heel erg zijn vandaag.